christenen, hoe u uw huwelijk kunt verbeteren of daaraan werken, ook bij de moeilijke zaken. En dat zijn pastorale zaken. Vragen die in het leven zich voorkomen. Nu, de Corinthiërs hadden ook vragen in verband met het huwelijk. En in de afgelopen weken zijn wij begonnen hier in 1 Korinthe hoofdstuk 7. En we hebben een aantal van die vragen bekeken. En ik wil vanmorgen, zo de Heer wil, hoofdstuk 7 gaan afwerken. En de titel van de boodschap is Vragen over het huwelijksleven, deel 3. Nu, ik heb al gezegd in de afgelopen weken, 1 Korinthe hoofdstuk 7 is een keerpunt in deze brief. In de eerste 6 hoofdstukken gaat Paulus in op iets wat hij gehoord heeft door een bepaalde gezin vanuit de gemeente te Korinthe. Hij had gehoord van een zekere Chloe en haar gezin dat er problemen waren. Problemen van verdeeldheid en verkeerde houding tegenover hun leiders. Er was ook een morele probleem, het probleem van incest binnen de kerk. Verschillende dingen. Paulus pakt die zaken aan. Maar hier in hoofdstuk 7 keert de brief in een andere richting. Hoofdstuk 7 begint met de woorden, wat nu de dingen betreft waarover u mij geschreven hebt. De Corinthiërs hadden een brief aan Paulus geschreven. En ze hadden, zo lijkt het, bepaalde vragen gesteld. Dus vanaf het begin van hoofdstuk 7 gaat hij in op die vragen. En hoofdstuk 7, het bestaat grotendeels uit een behandeling van 6 zaken, of misschien 6 vragen, kunnen we stellen, die zij aan Paulus door middel van deze brief gesteld hadden. Nu, in de afgelopen weken, we hebben al 4 van deze vragen gezien. En die waren, nummer 1, het gaat om de eerste 7 versen in dit hoofdstuk, moeten koppels doorgaan met normale seksuele relaties na hun bekering. Bepaalde mensen onder de Corinthiërs dachten dat ze daarmee moesten stoppen. Omdat dat onrein was, of dat het was enkel de ziel dat telde. Voor de mens en het lichaam dat geen belang. Maar Paulus legde het uit in die versen. Een man en vrouw, ze zijn ook de seksuele relatie tegenover elkaar schuldig. Het lichaam van de man, dat hoort tot de vrouw. Lichaam van de vrouw hoort tot de man. Ze vormen een eenheid binnen het huwelijk. Dus Paulus geeft de antwoord, ja, ze zijn dat aan elkaar schuldig. In vers 8 en 9 komen wij de zaak tegen, of de vraag, moeten vrijgezellen gaan trouwen? En ja, wat is het antwoord daarop? Wel, Paulus zegt, niet noodzakelijk. Vrijgezel zijn op zich, het is een goede zaak. Nu, Paulus, het lijkt soms in dit hoofdstuk alsof hij vrijgezel zijn boven het huwelijk verhoogt. Ik ben niet overtuigd dat dat wel het geval is, maar ik kom straks terug op dat punt. Maar wat hij wel zegt is, in antwoord op die zaak, op die vraag, is wel, vrijgezellen hoeven niet per se te gaan trouwen. Vrijgezel is een goede zaak op zich. Paulus zegt wel, er is niets mis met trouwen. Dat is ook een goede zaak. Maar die tweede vraag, het gaat om die kwestie. Moeten vrijgezellen gaan trouwen? Niet noodzakelijk, schreef Paulus. Derde vraag, en dit gaat om de versen 10 en 11. Is het toegelaten voor een christelijk echtpaar om te gaan scheiden? Nu, Paulus, hij had wel een voordeel bij het antwoorden van die vraag.
En het voordeel was, de Heere Jezus had duidelijke uitspraken daarover gedaan. En hij zei, nee eigenlijk, behalve in geval van ontrouw, ze mogen niet gaan scheiden. Maar dan kwam nog een vraag bij, en we waren hier bij de vorige keer, of mijn vorige keer, 2 weken terug. Als een huwelijkspartner tot geloof komt, moet die partner, als bekeerde christen, moet die in die relatie blijven, in dat huwelijk blijven. En Paulus legt het uit in de versen 12 tot en met 16. Jawel, tenzij de ongelovige wil gaan scheiden. En dus als de gelovige in die huwelijk wil blijven, dat is de beste oplossing, dan is de gelovige ook verplicht om dat wel te doen. Maar als de gelovige wil gaan scheiden, wel, laat hem of haar gaan, schrijft Paulus. De gelovige is in dat geval niet gebonden. Dus die doet geen zonde, met andere woorden. Nu, dat brengt ons tot de versen 17 tot en met 24. We kunnen het als een soort pauze beschouwen. In die zin, Paulus behandelt geen specifieke vragen hier, maar hij legt wel een interessante algemene principe uit. En de versen 17 tot en met 24 legt hij uit dat het belangrijk is om eigenlijk verbetering of vooruitgang te zoeken, niet in de uiterlijke omstandigheden of sociale positie, maar het moet van binnen gebeuren. Ik kom straks terug op dit punt. En dat leidt mij tot mijn eerste hoofdpunt van morgen, gebaseerd op deze versen 17 tot en met 24 is, dien de Heere waar u bent. Paulus schrijft daar in vers 17, maar zoals God aan ieder heeft toebedeeld, zoals de Heere iedere geroepen heeft, zo moet hij wandelen. En zo schrijf ik het in alle gemeenten voor. Nu, wat hij hier vertelt is dat wat de Heere toebedeeld heeft, dat beschrijft Paulus als een roeping. En het is normaal de bedoeling dat een persoon in die roeping, in die situatie blijft. De woorden, zo schrijf ik het in alle gemeenten voor. Wel, hij was een apostel, hij had het gezag om dat te doen. Ik zou zelf geen gezag hebben om iets te kunnen zeggen. Ja, dit gaan wij hier in De Panne doen. Al de gemeentes ook in de rest van het land in België moeten dit ook doen. Een bepaalde praktijk volgen of een bepaalde standpunt innemen op iets. Daar heb ik het gezag niet voor. Paulus had dat wel als apostel. Hij kon dingen voorschrijven en de gelovigen waren eigenlijk verplicht om ernaar te luisteren. Paulus hier wil hij benadrukken, dien de Heere waar u bent. Met andere woorden, zoek geen verandering in uw sociale of religieuze positie. De Heere God roept mensen tot zich die in verschillende omstandigheden verkeren, op het gebied van bijvoorbeeld financiën, of religieuze achtergrond. En hij verwijst naar verschillende groepen. Als een voorbeeld in vers 18 spreekt hij over de besnedene. In vers 21 noemt hij een slaaf. In vers 22 spreekt hij over een vrije mens. En Paulus, hij wil benadrukken, is wel, zo was je toen je geroepen was tot de Heere, je bent tot geloof gekomen. Blijf in die positie. En een paar voorbeelden hier. Besneden. Ja.
Vers 18. Is iemand als besnedene geroepen, dan moet hij die besnedenis niet ongedaan laten maken. En andersom is iemand geroepen die onbesneden is, dan moet hij zich niet laten besneden. Nu, besnedenis, dit verwijst naar mensen van een Joodse afkomst. Dat spreekt voor zich, denk ik. Hoewel de Joden niet het enige Semitische volk waren, die de besnijdenis, mannenbesnijdenis tenminste, een gewoonte was, beschouwden Grieken, Romeinen en de Joden zelf dit als een onderscheidend kenmerk voor de Joden. En sommige mensen van Joodse afkomst, ook bekeerlingen, beschouwden hun besnijdenis als een hindernis op hun mogelijkheid voor sociale vooruitgang. Betere leven, betere job, noem maar op. Dus ze wilden dat indien mogelijk ongedaan maken. En ze hadden de mogelijkheid ook. Ze konden een soort chirurgische operatie laten doen om hun besnijdenis tenminste te verbergen. En sommigen wilden dat doen om sociale redenen. Nu Paulus, hij zegt nee, doe dat niet. Doe dat niet. Vers 19 en 20 legt hij uit, de komst van de Heer Jezus heeft verandering daarin gebracht. Nu de besnijdenis, dat werd gegeven aan Abraham in Genesis hoofdstuk 17. Ik ga dat nu niet opzoeken. Nu, het is ook niet zo dat dat de allereerste keer dat besnijdenis in de geschiedenis gebeurde. Er waren ook andere volken, waaronder de Egyptenaren. En er zijn uitvindingen, archeologische ontdekkingen, die tonen dat 2500 voor Christus ook op hun piramiden zijn afbeeldingen van hoe een man besneden werd. Wat was wel uniek voor de Joden was het feit dat het gebeurde met baby's, zeg maar, op de 8e dag. Dat was wel uniek voor de Joden, maar de praktijk zelf was niet uniek. Het was iets dat niet enkel onder de Joden gebeurde. Maar Paulus, hij wil hier duidelijk maken, de komst van de Heer Jezus, dat heeft verandering gebracht. En nu zegt hij, vers 19, besneden zijn is niets. En onbesneden zijn is niets. En daarmee bedoel ik, dat verandert je relatie niet tegenover God. Wel, wat telt wel, maar het in acht nemen van de geboden van God. Nu, we zien hier duidelijk een weerspiegeling van een tekst die Paulus in een andere brief geschreven heeft, in de Galatenbrief, hoofdstuk 6, en vers 15. En heeft het over het belangrijkste is een nieuwe schepping zijn in Christus. Bekeerd zijn, wederom geboren zijn. Het Nieuwe Testament, ja, het Oude Testament ook trouwens, spreekt over een besnijdenis van het hart. Nu, Paulus wil zeggen hier tot deze Corinthiërs, die we van een aantal, tenminste van een Joodse afkomst, en ze wilden misschien een besnijdenis ongedaan maken, sommigen, of anderen van een heidense afkomst, die tot geloof gekomen en ze wilden zich laten besnijden. Hij zei, nee, dat is niet het punt, dat is niet het belangrijkste. Wat is het belangrijkste? Besnijdenis van het hart. Hoe zit het van binnen? Is er verandering geweest? Besnijdenis van het hart, de wedergeboorte, zeg maar. De verandering die God brengt. Besnijdenis, ja. Wel, een slaven dan? Paulus maakt verwijzing ook naar slaven. Bent u als slaaf geroepen? Vers 21, dan moet u zich daarover niet bekommeren.
Kunt u echt ook vrij worden, maak dan liever van die gelegenheid gebruik. Dus als het kan, ja, oké, fijn, maar dat is niet het voornaamste. Nu, slaven waren eigenlijk een belangrijk deel van de medewerkers binnen het Romeinse Rijk. Ik heb bepaalde schattingen gelezen die de indruk geven, misschien tenminste 30% van alle medewerkers binnen het Romeinse Rijk slaven waren. Nu, hun toestand was in sommige gevallen tenminste echt niet slecht. Ze hadden werk, soms goed betaalde werk voor een meester of een heer, en ze waren meer wat wij dienstknechten zouden noemen. Dus onder slavernij, we moeten niet hier denken aan praktijken zoals mensenhandel. Het Nieuw Testament veroordeelt dat is duidelijk. Maar slavernij op zich, zolang als er een goede verstandhouding was tussen heer en slaaf, het was niet per se iets dat verkeerd was. Komt een beetje overeen met de relatie in onze cultuur tussen werkgever en werknemer. Er zijn overeenkomsten op dat punt. Nu, deze slaven, ze hadden de gelegenheid om hun vrijheid te krijgen. En Paulus zegt hier, ja, niets mis mee als u de gelegenheid voor krijgt. Fijn, doe maar. Maar hij voegt iets wel toe in vers 22 om het duidelijk te maken. Opnieuw, dat is niet het hoofdpunt. Dat is niet het hoofdpunt. Wie namelijk als slaaf geroepen is in de Here, wel, als hij tot geloof gekomen is, als hij wederom geboren is, als hij de Heere Jezus persoonlijk kent, die is in de Heere vrij, ondanks zijn sociale positie. Jezus zei en hij sprak de woorden, u zult de waarheid kennen, de waarheid zal u vrijmaken. In dezelfde context sprak hij de volgende woorden ook in Johannes Evangelie hoofdstuk 8. Vanaf vers 32 tot en met vers 34. Ieder die zondigt is een slaaf tegenover de zonde. Maar diegene die vrij is in Christus is vrij van de zonde. Het is dus mogelijk om sociaal een slaaf, een dienstknecht te zijn in de maatschappij en toch vrij zijn in Christus. Dat is het punt. Wat telt is op de binnenkant. Wat gebeurt in het hart van een mens. Vrijkomen, ja, fijn als het kan, zegt Paulus, maar dat is eigenlijk niet je prioriteit. Je prioriteit is dichter bij de Heer te komen, hem beter te dienen, in hem te groeien. Als je vrijheid krijgt, oké, goed. En dan vrije mensen. Want die waren de mensen die uiteraard geen slaven waren. Maar Paulus schreef ook hier iets heel interessants over deze vrije mensen of vrijgelatenen. Vers 22, lees opnieuw. Wie namelijk als slaaf geroepen is in de Heere, is een vrijgelatene van de Heere. Evenzo is hij die als vrije geroepen is, vrije mens in de maatschappij, sociale standing, positie, toch is een slaaf van Christus. Hoezo? Maar Paulus legt dat uit in vers 3. U bent duur gekocht. Met wat? Niet met zilver of goud, schreef Petrus, ja. 1 Petrus 1 vers 18. Maar met het kostbaar bloed van Christus. Met andere woorden, om een vergelijking te geven, Christus heeft veel meer betaald dan welke heer dan ook op aarde voor een slaaf zou betalen. Hoeveel geld die heer zou uitgeven, komt het nergens in de buurt van de waarde van het bloed van Christus. Hij heeft zijn leven betaald
u bent duur gekocht. Word dus geen slaven van mensen, in die zin dat u denkt dat de mens het hoogste punt is, dat de mens alles te vertellen heeft, dat u ook bang van mensen bent. Het is de Heere die het hoogste is. Het is de Heere die het laatste woord heeft, die boven alles staat. Word dus geen slaven van mensen. Nu, dat zijn situaties van 2000 jaren geleden. We kunnen met de vraag zitten, wel, en wat zegt dat voor ons vandaag in de 21ste eeuw? Voor mijn situatie? Wel, ik wil gewoon hier een toepassing maken. Er zijn mensen ook in onze tijd, in onze cultuur, christenen, zij zoeken verandering of verbetering, denken ze, in hun positie of hun sociale omgeving. Denk bijvoorbeeld misschien een student vindt geen voldoening meer in zijn of haar studies, dus die denkt, ik wil gaan werken. Ik wil een job vinden. Dat zal beter zijn. Dat is gewoon een verandering van sociale positie. Van student tot werknemer. Of andersom, een werknemer heeft een job. Op een kantoor, in een fabriek, waar dan ook. Ik kreeg zin om te gaan studeren. Ik wil gaan studeren. Dat zal mijn leven verbeteren. Wel, op bepaalde gebieden. Het kan, maar het is ook niet het voornaamste. Denk aan een christelijke huisvrouw. Die denkt dat, ik heb meer voldoening nodig. Ik wil buiten het huis gaan werken. Wel, niets mis met dat op zich. Maar dat is niet het voornaamste. Of andersom misschien. Christelijke vrouw die wel werk buiten het huis heeft. Denk, ik wil huisvrouw worden, dat zal mijn problemen al oplossen. Ja, goede stap op zich, jawel. Maar dat ook is ook niet het voornaamste. Allerlei theorieën en filosofieën die proberen uiterlijkheden te verbeteren. Denk aan een filosofie, we spreken niet meer zoveel over het Marxisme. Van de Duitse Karl Marx van de 19e eeuw. Filosofie die hij ontwikkeld heeft. Dus het draait daarom, hij wilde de economische situatie van mensen verbeteren, vooral de armere klassen nu. Ja, op zich niets mis mee, maar dat was niet het voornaamste probleem van de mensen. Dat is ook zo steeds vandaag. Feminisme. Een moeilijk woord te gebruiken, waarom? De definitie is zo vaag en het betekent iets anders voor zoveel verschillende mensen. Maar ik denk we kunnen stellen, het idee is het lot van vrouwen te verbeteren door verandering van hun sociale positie. Werkomstandigheden enzovoort. Nou, ik zeg opnieuw, zoals bij Marx is het, niet mis op zich. Dat is ook niet het voornaamste probleem. En als je ziet hoe de Heer Jezus met vrouwen omging, interessant, ze hielden van hem. Ze aanbaden hem en dat mocht, hij was God en is God. Ze voelden zich gerespecteerd door hem, gewaardeerd door hem. Maar heeft hij iets gedaan om de sociale positie van vrouwen in zijn tijd, in zijn cultuur te verbeteren? Eigenlijk niet. Toch hielden ze van hem. En ze wilden hem volgen en ze hadden vol enthousiasme voor hem. Hoe kwam dat? Hij toonde hun absolute respect als een schepsel Gods. En hij deed niets om hun rol als het ware te veranderen. Hij riep die nooit als apostelen. Als leidinggevende, dat deed hij niet. Maar hij toonde hun absolute respect.
En ze waardeerden dat. En hij was bereid om dingen te doen die soms schokkend waren voor zijn tijd. Alleen spreken met de Samaritaanse vrouw bijvoorbeeld in Johannes hoofdstuk 4 bij de put. Spreken alleen met de vrouw, dat was al iets dat zij een Samaritaanse was. De wenkbrauwen waren al aan het fronsen en de monden waren al ver open. En dan ging hij bovenop. En hij deed het alleen. En hij ging expres door Samaria. Nu is het moeilijk in onze tijd te begrijpen hoeveel haat er was tussen de Joden en de Samaritanen toen. Wat dat betekende, de impact bij ons is een beetje weg. Het was schokkend. Schokkend. Maar Jezus was bereid om te schokken als het moest. Hij kwam in aanraking, letterlijk, met melaatsen. Ja, nog iets. Niemand durfde dat. De Heer Jezus deed het. Nu, wat is al mijn punt hier terug te komen naar 1 Korinthe 7. Uw sociale positie is niet het voornaamste in uw leven. Het voornaamste in uw leven is de relatie met de Heer Jezus. Nu, ik herhaal. Paulus schrijft een paar keer in dit gedeelte, als er verandering komt, als een slaaf vrij kan komen, vrije mens wordt, fijn, doe maar, goed. Dat is niet de prioriteit. Prioriteit is om dichter bij de Heer te komen. Relatie met Hem te verbeteren. Daar vooruitgang te boeken. Wat is het voornaamste? Kom in orde met de Heere God. Dat is de grote relatie. Dat is het belangrijkste. En dat is wat onze voorvaders in het paradijs kwijtgeraakt hebben in hun opstand tegen God. De relatie met God. Dat moet hersteld worden. En de Bijbel is een verhaal van het herstellen van die relatie. Is er iemand hier vanmorgen? U heeft geen relatie met de Heer Jezus. U kunt hem vragen vanmorgen in de stilte van uw hart. Heer Jezus, kom in mijn leven, vergeef mijn zonden. Ik wil u volgen, ik wil u gehoorzamen. U kunt dat bidden in de stilte van uw hart. Kom in orde met de Heere God. Maar de boodschap is hetzelfde ook als u een christen bent. Er zijn vast en zeker dingen in uw leven, en ik weet niets van, en de persoon naast u, of achter u, of voor u vanmorgen weet niets van misschien. Maar die dingen zijn een belemmering voor uw relatie met de Heer. En de Heer weet wat die dingen zijn. Kom in orde met de Heere God. Breng die dingen in orde. Wat het ook mag zijn. Dien de Heere waar u bent. Dat is wat de Heere wil zeggen. Wat Paulus wil zeggen, tot de Corinthiërs. En het heeft een toepassing voor ons ook. Nu, vanaf vers 25 tot en met 38 behandelt Paulus uitgebreid de 5e vraag die hier aan bod komt. En we zitten met een kleine complicatie. Er zijn verschillende vertalingen ook mogelijk van deze vraag. Het is ofwel moeten christelijke vrijgezellen die verloofd zijn gaan trouwen zo snel mogelijk. Of een andere vertaling, mogelijke vertaling is ook, moeten christelijke vaders ervoor zorgen dat zij hun dochters gaan uithuwelijken. Ja, dat maakt het een klein beetje ingewikkeld. Maar de principes zijn hetzelfde in het antwoord, dus dat helpt ons. Dat helpt ons. En Paulus, hij begint door te erkennen, de Heer Jezus heeft over deze dingen gesproken. Niet gesproken. Maar Paulus
hij geeft zijn mening, schreef hij hier, als iemand die barmhartigheid van de Heer heeft gekregen om trouw te zijn. Iets in dezelfde geest dat hij zegt in vers 40. Aan het einde, ik denk ook dat ik de geest van God heb, schreef Paulus. Dus zijn overwegingen, zijn bedenkingen zijn onder de leiding van Gods geest en dus betrouwbaar. Hij was een apostel. Nu, Paulus, hij kende wel de mondelinge overleveringen van de Heere Jezus in verband met echtscheiding en dingen zoals trouw zijn binnen het huwelijk. Verwijzing bijvoorbeeld naar Matthäus 5, vers 32 en Matthäus 19, vers 19. Marcus 10, vers 11 en 12 en Lucas 16, vers 18. Ik ga die nu niet opzoeken. Maar natuurlijk, Jezus, hij sprak niet over allerlei specifieke vragen die zich konden voordoen in het leven. Dus het viel hier Paulus toe om onder de leiding van de geest zijn bescheiden mening als apostel te geven. Nu, het lijkt, en ik zei het bij de inleiding, het lijkt hier in dit hoofdstuk soms alsof hij vrijgezel zijn wil verhogen boven het huwelijk, alsof dat beter is. Nu, ik zeg dit voorzichtig, ik ben niet overtuigd dat dat zijn bedoeling was. Er is een uitdrukking hier in vers 26, een uitdrukking die eigenlijk belangrijk is. We weten niet precies waarover het ging. En het gaat om deze uitdrukking met het oog op de aanstaande nood. Of bestaande nood is dat in de NBG-vertaling. En dat is bepalend voor de raad die Paulus geeft. Ik denk dat dit goed is met het oog op de aanstaande nood, dat het voor een mens goed is om zo te zijn. Te blijven ongehuwd, zeg maar. Nu, wat was die aanstaande nood? En we moeten hier een beetje voorzichtig zijn, maar het lijkt van geschriften vanuit de tijd en een paar archeologische opgravingen. Er was een graanambtenaar in functie in die tijd. Ofwel in de provincie van Achaia, Korinthe was de hoofdstad daarvan. Of meer plaatselijk, enkel in Korinthe zelf. Nu, een graanambtenaar werd benoemd enkel in tijden van crisis. Het lijkt dat er een voedselcrisis was. En, wel, soms weet je hoe het gaat bij een zogezegde crisis. Het is eigenlijk geen crisis, maar de reactie van de mens maakt het tot een crisis, ja? Begrijp wat ik hier wil zeggen. Zo gaat dat vaak in het leven. Ik denk je kunt corona in die categorie plaatsen, eerlijk gezegd. Maar wat ik bedoel is dit. Als er sprake is van een tekort aan voedsel, wat gaat gebeuren? Mensen gaan lopen, ja, in onze tijd naar de supermarkt. Pakken. Ja? 20 stukjes brood kopen. Ja. 45 yoghurts en ja, 100 bananen. Ja? Of welke fruit je graag eet, ik weet niet. Maar je snapt wat ik hier wil zeggen. Het is de reactie van de mensen dat veroorzaakt de problemen. Een klein tekort, een reactie. Ja, een kettingreactie dan. Paniek, aankoop. Sociale onrust. Gemakkelijk leidt tot geweld. Ja. Ja. Dus
Hij moest een graanambtenaar benoemd worden om een beetje orde op zaak te stellen. Ja? En ja, het lijkt dat er een crisis was, misschien hongersnood, voedselgebrek. Het lijkt de meest waarschijnlijke verklaring voor de uitdrukking hier in vers 26. Nu, voor christenen was er nog een extra element bij. Bekende Latijns-Romeinse schrijver, Publius Cornelius Tacitus. Ja, vroeger heb ik een beetje van zijn werk gelezen. Interessante man, maar ja, ik zal nu niet zoveel over hem vertellen. Maar hij is bekend als de grootste Romeinse, Latijnse historicus van alle tijden. Zijn werk is heel nauwkeurig. Hij is het ook die verwijzing maakt naar de kruisiging van Christus. Hij is de enige seculiere schrijver die dat doet. Nu, hij leefde ook in de 1e eeuw. Na Christus heeft zijn onderzoek gedaan. Nu, hij schreef ook over aardbevingen en hongersnood in die tijd. We kunnen dat misschien een beetje verbinden met de woorden van Paulus hier, misschien. Nu, ik zei, voor christenen was er een extra element. Nou, waarom? Nu, Jezus heeft een aantal toespraken gedaan, waarin hij verwijzing maakt ook naar hongersnood, aardbevingen. En hij had het over de gruwel der verwoesting van de profeet Daniel. Nu, ja, we hebben een beetje een voordeel. We kunnen terug in de geschiedenis kijken en we zien dat ja, het inname van de tempel in Jeruzalem in het jaar 70 door de Romeinse generaal Titus, dat was gedeeltelijk tenminste de vervulling daarvan. Maar er waren bepaalde christenen aan de Korinthus die misschien in paniek geraakt waren. En ze dachten dat ja, het einde van de wereld gekomen was. Dus als Paulus schrijft over op de aanstaande nood, verwijst hij misschien naar de voedselcrisis, misschien naar de paniek onder christenen die denken dat de wereld gaat eindigen. In de 1e eeuw die gedachte leefde. En ook vrijwel in de meeste eeuwen intussen. Dat wel. Maar Paulus, hij wil geen drama van de zaak maken. Nu, wat gebeurde in de 1e eeuw, het gebeurt ook in onze eeuw. En er zijn mensen die ook geld daaraan verdienen, ook belijdende christenen. Geven lezingen en zij schrijven boeken en maken websites en Facebookpagines op internet enzovoort enzovoort. Met een lijst van dingen die volgens hen gaan gebeuren. Dit gaat gebeuren, dit gaat gebeuren. En ze verdienen veel geld aan. En ze misleiden ook heel veel mensen. Paulus brengt een beetje nuchterheid aan de zaak hier. Maak geen paniek. Maar wat hij wel vertelt in die omstandigheden is, in die moeilijkheden, het is beter als u verloofd bent om te gaan trouwen. Of is het een woord aan vaders, of zij hun dochters moesten uithuwen. Het is beter onder de huidige omstandigheden te wachten. Nu, ik heb heel voorzichtig deze tekst een beetje opgegraven de afgelopen dagen in de voorbereiding. En het lijkt mij dat is wat Paulus hier wil zeggen. In de huidige crisis, de voedselcrisis, de oproer, de onrust in de maatschappij. Dat is geen mooie tijd om het huwelijksleven te beginnen. Het is beter even wachten. Hij wil niet per se zeggen, ja, het is beter om vrijgezel te zijn, punt uit. Vrijgezel zijn heeft voordelen, jawel. Maar getrouwd zijn heeft ook voordelen. Dat is een andere discussie en ik moet echt vooruit. Ik zie de tijd gaat voor. Paulus hier, hij wil benadrukken, deze wereld gaat voorbij.
Jullie moeten andere prioriteiten stellen. Vers 29 tot en met 31. De tijd is beperkt, onze tijd is beperkt. Het einde zal komen op een dag, jawel. Dus jullie Korintiërs, jullie moeten andere prioriteiten hebben als jullie de Here willen volgen. Niet om rijk zijn, niet om sociale positie per se te verbeteren, maar de Here beter te leren kennen, hem te volgen. Dat is het voornaamste. Ja? Deze wereld gaat voorbij. En alles wat Paulus uitlegt in de volgende versen, en ik moest echt een beetje overspringen omwille van de tijd, dat is zijn verwijzing. We hebben ook in Jesaja 40 gelezen vanmorgen. Ik denk Jesaja 40 vers 8 is waarschijnlijk een bekende vers voor verschillende van ons. De profeet schrijft: het gras verdort, de bloem valt af, maar het woord van onze God bestaat voor eeuwig. En de rest gaat niet bestaan voor eeuwig. Voor de Korintiërs, een voedselcrisis, de onrust in de maatschappij, dat ging over. Maar bij God, de eeuwige God, we hebben altijd met hem te rekenen. Elke dag van ons leven tot in alle eeuwigheid. Stel je prioriteiten anders, dat is de oproep van Paulus. Ik ga toch springen tot de laatste vraag, is in vers 39 en 40, over weduwen. Mochten zij hertrouwen, moesten zij hertrouwen? Paulus schrijft daar: een vrouw is door de wet gebonden zolang haar man leeft. Als haar man echter ontslapen is, dat wil zeggen gestorven, ja, anders is ze geen weduwe natuurlijk, ja. Logisch ook. Is zij vrij om te trouwen met wie zij wil, maar, dat is een grote maar eigenlijk, wel grote belangrijke maar, alleen in de Here. En Paulus zegt opnieuw: maar zij is gelukkig als ze zo blijft, naar mijn mening. Dat is waarschijnlijk ook een verwijzing naar die huidige moeilijke tijden. Het is geen mooie tijd om een huwelijksleven te gaan beginnen. Maar wat zegt Paulus weer? Die weduwe die het doet, ze zondigt niet. Niets mis mee. Ook de verloofden, de vorige vrouw, als ze gaan trouwen, fijn, ik vind het beter niet voorlopig. Maar als ze het doen, toch, oké. En ook bij de weduwe, ja, oké, fijn. Maar het huwelijk moet in ere gehouden worden, dat is een van de voorwaarden. En de andere voorwaarde is: het moet met een bekeerde man zijn, een gelovige in de Here trouwen. En als dat niet gebeurt, ja, kan ze heel veel spijt van hebben. In een gemengde huwelijk heb je twee verschillende standpunten in huis, twee verschillende wereldbeelden, twee verschillende soorten prioriteiten, enzovoort. En het maakt het gezinsleven nog moeilijker. Alleen in de Here trouwen. Daarmee doe ik een luide oproep naar jonge mensen, jonge christenen. Als u bekeerd bent, trouw in de Here. Alleen in de Heer, het staat daar niet voor niets. Wel, Christus heeft verzoening teweeggebracht. Het huwelijk is iets kostbaars, iets dat een weerspiegeling is van de relatie tussen hem en zijn kerk. Hij heeft vrede gebracht. Hij roept ons op ook om tot vrede te leven. Laat ons hem dienen volgens zijn woord, volgens zijn prioriteit. Mogen hij ons daarin helpen. Laat ons bidden. Amen.
Heere, we danken u voor dit gedeelte vanuit uw woord, voor al de waarheid die daarin staat. De hemelse wijsheid, opgeschreven onder leiding van uw heilige geest en door de pen van de apostel Paulus. Heer, help ons om u de eerste plaats te geven in alles. Ongeacht onze sociale omstandigheden of functies. Heer, wij horen bij u. Vul ons met uw woord, vul ons met uw geest, dat we u mogen dienen zoals u het wilt, Heer. En als onze sociale omstandigheden verbeteren, danken wij u ook daarvoor, Heer. Maar dat is nooit onze prioriteit. Heer, u wilt het eeuwige leven geven. U wilt uw woord bekendmaken. Gebruik ons ook daarvoor. Dat wij ook door uw zegen vrucht daarvan mogen zien. Wij vragen het om Jezus wil. En uit genade. Amen.